Wie is de baas? Zo. Meneer. De burgers. Dat is allemaal baas. Nee, de baas. Met wie heb ik het genoegen? De beursjes. Steenbeursjes. De laatste prins wat tegen. Ja. Ik hoor. Ja. Ja, wanneer wordt geen prins? 73. Hartstikke idee. Kom in kaarten man. Mogen we niet even storen? Ja, waar. Staan toe die hier mag te horen. Maar is Jij bent het meest, hè? Nee, ja, maar die moet ik nog niet zeggen. Ik denk aan het beste brood. Anders kom je nooit op televisie. Ja, met een politiefoto wel wil. Ziet jij dat? Dat ben ik. Dat is een groot transportbedrijf. Je ziet Van de Vroezingen. Ja, ook. Oh! En transport. En café. Ja, en het café. Maar van de café ken ik ook niet. Waarom niet? Want hij heeft geboren, ik ben niet geboren. Moet ik vragen wie altijd geen ziet? Dat zeg ik niet. Wie keer de helft? Nee, zeg maar 96. Bijna 96. Bijna 96 jaar. Bijna 96. Ja. En ziet je op bijna 96-jarige leeftijd, ziet je dan nog kastelein? Ja, natuurlijk. Lukt dat niet aan? Anders kennen die mensen niet, kaart. Dat is een BVB. Zou je dat dan misschien de oudste kastelein van Limburg kunnen zien? Dat weet ik niet. Dat gebruik ze me gehad, dat weet ik niet. Maar ze waren de oudste café van Tegelen. Maar hier staat de piep. Maar Ja, dat is een kabel, die hebben we tegen gespeeld. Maar Dat het- is zo'n clubs die hierin zitten. Wow, door. Ja, dat is terrein en ook nog een terrein. En wat zien dat? Dingen, Lotterieclubs. lotterieclubs, dat is heel hoog bij. Lotterieclubs. Die komen hier één keer per maand. Ja. Oostclub en die Ja. andere club één keer in 2 maanden. Hey, die clublokaal. Op een zondag. Op 80 jaar. Die andere club komen op een zaterdagavond. Maar dit is Nu al 80 jaar zitten die hier. het is een dinsdagmiddag nu, hè? Nee, is de ja, kaart. maar- Oh, dat is kaart. Kaarten dinsdag. Kaarten. Dit is met zo'n week kaart. Maar dan ga je al terug zo tegen nog 4 tafels, maar dat gewet dat veld allemaal af. Die sterren allemaal. Ja. Kom er bij. Kom er gaan niet Nee. bij. Maar niet te veel. Niet dat het allemaal op de straat komt. Nou, ze zeggen dat in Tegel het geld niet op straat leed. Ja, En dat denk ik ook. dat blijkt maar weer eens. Nee, dat niet. Heeft het over. Meneer Beurskes, dit is toch geen café waar ze zomaar binnen kan Ja, sluiten? nee, Het maar is dat is het toch niet meer. niet- Wat bleef? Dat zijn er toch niet zoveel meer. Nee, nee. Ja, de meesten hebben toe. Nee, maar ik hoor die niet. S'avonds in de stoelvereniging, dat is meer de likste te wiet van Tegelen. Van de Ja, kom. ik snap het. De- Ja, onderhand. Waar hebben we het ook? Ik heb ook clubs erin. Dus, die willen 4 zalen. Gaat er zaterdag een van 60 man. Leuk feestje. Ja, die hadden 700 glazen bier. Ja, maar ik heb dat ook wel bij met... Ja, nee, alleen doe ik dat nog niet. Maar ik ben niet geboren. Bijna 96 jaar geleden. Ja. Groot gezin, Nee, 6 jongens. 6 jongens. Maar was het toen nog een café? Ja, die is al van veel 1900. Als café van Tegelen. Ja. Maar wie hoort het café dan, vroeger? Vroeger had die beursgesrijken. Nog pa en mam. Ja. En de weekst hebben ze wat heette de man. Want die is bekend, die komt van de grens. Die tegen van de grens komt die. De Had grens- ook een café. Er was ook een café. Frank, de Frank. Net tegen tussen de belastingkantoor. Al door. Ja. Ja, dus zowat pal op de grens dus. Ja, natuurlijk had die pas op een gat. Ik ken die nog wel. Dus mam kwam ook van het café eigenlijk. Ja, moderniers. En nu het ook nog moderniers. Dus nu het het moderniers. Ja. Maar dat is nu niet te zien, of wel, de naam. Nee, maar dat is veel te bekend, dus daar hoef je niet veel van te doen. Hey, Maar laten we dan gaan vragen, wie komt hier terecht? Dat moet ik ook. Dat wil ik ook zien. zien dat papa en mam erboven? Ja, dat is papa wel. Allebei van het café. Ja, wie hij terechtkomen? Ik vond het eigenlijk wel opmerkelijk dat hij, terwijl ze eigenlijk niks zus, dat hij van die lampen aan de gevel hangen.
van een bepaald beermerk, wat we Ja, niet dat met weet ik. nadere naam zullen nemen, maar... Ja, dat weet ik. Oh man, die kunnen we ja, dat beer kunnen we ja van 1900. Maar ik vroeg me dat af van, het liep niet echt op een café, maar het bleek dus wel een café te zien. Wat zijn ze me genomen? Anders doet een tabbeskieken dan. Ja, maar van Boete niet. Hoe was dat niet? Van Boete is alleen Nee, maar. dat stond door het woord. Ja, dan rijd ik goed. Ja, maar die moesten erop. Ja, dat de meneer wil er niet op, hè, dat weet ze. Hè? Ja, oké, daar haal ze rekening mee. Maar is dit echt een originele oude beerkraan? Ja, dat is allemaal van nou. En ook geen. Dat is van, ja, wie ze. Toen we in Helderstrand kwamen in 1900. En maakten ze zich geen vast zodat ze niet van de kruk hebben? Ja, dat weet ik niet. Ik kan het ook misschien de omgaan vastgenomen hebben. Ja, dat weet ik niet. Of noem ik niet peert mee nog binnen, vroeger? Dat zeg ik tegen eerst al per binnengekomen. We zaten een keer met de lotterieclub. En toen kwam de slechter met Peert, want hij was bij de Ruiterclub. En dat ken ik ook goed. En toen was het toevallig kwamen aan, dan kwamen niet goed. Hè. En toen kwam ook een gaat weer, ik zeg Peert ook. Hè. De deur wordt dan opgemaakt, Peert was hij voor. Kregen ze die beroeding in fijne achterhoed door de roet. Maar ik heb er geen foto's van. Van Jan, en dingen, Joep van Neven. Joep, die had niks meer op het roken. Jammer. Over welke tijd praten we dan, meneer Beurskes? Ja, 20 jaar geleden zeker. Misschien nog langer. Ja, de bestaat in ook 80 jaar. 80 jaar bestaat de club. Café is lang. En daar ziet hij ook van, hè, van de loterijclub. En nu in niks gewonnen, dan nog niet. Dat is erg, hè? Eind jaren 40 hebben ze een keer, geloof ik, 1000 gewonnen. De rest, nooit niks. Eind jaren 40. Eind jaren 40, ja. Dat kwam toen goed van pas, net nog over. Hebben ze een belang. Ja. Dus het is eigenlijk misschien wel het slechtste plan ooit geweest om een loterijclub te beginnen. Want, maar weet je. ja, De penningmeester helpt bij wat we jaarlijks terugverdienen. Ja. En dat zit tussen de 45 en 49%. Dus steeds 50-51% verlies. Maar we hebben een gezellige club. Ja, en dat is Dat is het. We zien niet op. Ja, natuurlijk is het leuk als we nou even een dikke prijs winnen. Maar daar zijn we niet op gebracht. Ah, nee, dat doen we niet. Als je daar als een dikke prijs wint, is het toch alleen maar herrie. Je kunt er alleen maar herrie. ja, want Ja, dat is zo. dan krijg je die verhalen van we geven het volgende rondje. Ja. En als ze er een overslijst, dan ben ze een toegenijden natuurlijk. Hè? Ja, ik ken het woord toegeneid, ja. Toegeneid. Zeg ze dat hier ook? Ja, toegeneid, ja. Een toegeneid. Toegeneid, hè? Heel normaal. De huur zit helemaal druk. Maar ja, Maar die werken zo snel mogelijk toe. de toegenijden. Die mogen ook geen lid meer zien van de loterijclub. Die allebei die verenigingen die je zet, hè, die loterieclub, die werden gescreend. Daar wordt over geballoteerd. Ik kom niet alleen bij. Hey, bij ons kom ik onder de. Eerst was het onder de 50. Als hij bij moest komen, of we gingen van vader op zoon. Ja. Maar later is dat veranderd en nu moesten we 50 jaar zien. Dan zien we dan 40 en nu zien we geloof ik nog 30. Nee, 40. Oh, 40. Je moest minimaal 40 jaar uit. En er moest ook tegels te zien, hè? Ja, dat hoort. Dan wordt het wel heel lastig. Nee, maar we hebben er nog wat bij die willen. Oh ja? Maar dat zijn geboren tegels. Ja. Oh ja. We hebben op 3 boeten de plaats tegen. Eén die woont die vuur aan in Duitsland, één in Ruiver en één in Venlo. Die werden dan gedoogd. Ja, die zien er al bij toen Oh, ze die al wel. nog een tegen woonden. En die zien op een gegeven moment zien die boete tegen gewoon. We maken allemaal fout in het leven. Ja. Nou is deze meneer denk ik de oudste in dit gezelschap. Ja, gegarandeerd. Ja, is dit wat vindt jij ervan dat meneer Beurskes de café hier nog altijd? We vinden dat natuurlijk fantastisch. We kunnen die kaarten hier en dan dinsdagmiddag, dat bestaat ook al heel lang.
Ik weet niet precies wie lang. Zolang ze dat kan en wil doen, nou, dat is toch fantastisch. Als ze het nummer geven, dan ga je dat niet. Maar zolang het geven en wil doen, klaar. Alles voor met go-to's. Dan komen we heen. Ze voor ook goed toes. Ja, maar het is toch ongelooflijk wie Vitaal. Ja, zijn vrouw leeft ook nog. Die is ook 95. Zijn vrouw. Ja, dat was 14 dagen. Die wordt 96. Die wordt over 14 Ja, dat komt niet. En wanneer ziet geen jeurig? 24 mei. Nee. Ja. En zijn vrouw is februari, joh. 17. Dan ziet je samen 192 jaar. Ja, vorig jaar waren we 109. Nee, ja. En hoeveel jaar ziet je samen? Van, weet ik het zelf niet meer, 54. Van 54. Bijna 60 of niet? Ja, 60 jaar geweest. 60 jaar geweest. Ik toch geweest. Ja, de 40 Ja, klopt. Wie heeft de 60 al gehad? Ja. En dat was pas een blaar. Ik ben maar jongens nooit toch? Een blaar. Het zal niet maar gezegd worden. Oh, hij moest alles zeggen. Hij moest alles zeggen, Ja, wat heeft dat gezegd, dat blief hij? Ja. Ja? Maar ja, ik heb mijn vader beloofd. Toen. Dat ik die café haal zolang als ik leef. En of die jongens, dan zei een zoon van mij, dan zei pap, die doen ik nooit weg. Ik zeg, dat moest ze maken, dat zit er tijd voor Christus, dat zit al lekker bewagen, want ik heb dat groot transportbedrijf zitten en de eind met 2 jongens. Verhozingen. Ja, en Verhozingen. ja, en daar rijdt nog eerder een dag op de vrachtwagen. De zoen. Einde niet. Einde wel, ja. En de kleinzoon. Met die behoudingen niet. En de kleinzoon ook al, dat is trouwens 22. Maar wie maakt de grootste kans om dan hele caféheuvel te nemen? Oh, dat weet ik niet, moeten ze goed maken met de ik heb een dochter en 2 jongens. Maar zit er een kasteleins materiaal bij? Dat weet ik niet. Of stond die liever aan de andere kant van de tafel? Nee, ja, helemaal. Oh, oké. Beide. En de kleinzoon ook. Maar dat doe ik wel. Meneer Beurskes, laatste vraag en dan kunt je verder met kaarten. De vrouw bijna 96, G bijna 96. Wat is het geheim? Als we zo oud willen weer als G. Onmogelijk. Maar bleef? Onmogelijk. Kijk, blijven ooien me. Makkelijk niet, hè? Ja, als je een naam hoort. Dat is weg. Dat is weg.